Maart is de maand van endometriose, een gynaecologische aandoening die bij 1 op de 10 vrouwen voorkomt. Je hoort er steeds vaker over in de media, maar toch wacht je gemiddeld 7 tot 10 jaar op een diagnose. Bij ons in de studio staat professor Dr. Jasper Verguts. Ja, Jasper, jij leidt het endometriosecentrum in het Jessa ziekenhuis hier in Hasselt. Kan je eens uitleggen, wat is dat precies? Endometriose is een aandoening die zich voornamelijk manifesteert in de buikholte. Dus voornamelijk ook in de onderbuik, tegen de baarmoeder, eierstokken, eileiders aan. En dus bij vrouwen voorkomt, zoals je zegt, 1 op 10 ongeveer. En het begint eigenlijk als een afwijking van het buikvlies. En dat buikvlies gaat lijken op cellen van de binnenkant van de baarmoederholte. Dus was het menstruatiebloed eigenlijk. Dus op het moment dat een vrouw menstrueert, gaat het in de buikholte eigenlijk hetzelfde patroon vormen, gaat het ook bloeden en gaat het daar een ontsteking geven. En die ontsteking gaat dan natuurlijk zorgen voor verklevingen, voor pijn, voor alle symptomen die met endometriose gepaard kunnen gaan. Zoals ik zeg, bij de menstruatie gaat dat zich dus vooral manifesteren. Dat zijn dus vooral pijnlijke menstruaties wat een vrouw gaat ervaren. Die gaan ook progressief kunnen zijn, meer en meer pijn. Elke maand neemt die menstruatiepijn toe. Dat zijn natuurlijk de frequentste en de meest gekende klachten hiervan. Maar alle organen in de onderbuik die daarmee in contact komen, kunnen dan ook gevoeliger worden, pijnlijker worden, problemen geven. Pijn bij de stoelgang, last bij de stoelgang, bloed bij de stoelgang eventueel, last met plassen, pijnlijk seksueel contact kan een belangrijk symptoom zijn, of gewoon algemene buikpijn. En dan, zoals ik al zei, het gaat ontsteken. Die ontsteking kan zich over het hele lichaam gaan manifesteren en bijvoorbeeld algemene vermoeidheid geven, een opgezette buik. Het is een hele scala aanklacht. Er is niet één klacht die echt endometriose in zich houdt, tenzij eventueel dus de progressieve pijn bij de menstruaties. En als die klachten zo duidelijk zijn, waarom duurt het dan toch zo lang vooraleer er een diagnose gesteld wordt? Belangrijk hier is om te weten dat niet alle vrouwen met deze klachten beginnen. Die klachten beginnen vaak heel onopgemerkt bijna. De menstruatie is een beetje pijnlijker. Je neemt een pijnstiller, je neemt wat meer pijnstiller, een warme waterkruik, wat kersenpitten erbij of wat dan ook. En dus het is dat is al de eerste stap. Dus de vrouwen, de jonge meisjes, hebben niet altijd meteen de neiging om een hulpverlener te zoeken, huisarts of gynaecoloog, om te kijken wat is er juist aan de hand. Is er een risico van endometriose eventueel? Dus daar is al een vertraging op de diagnose. Dan uiteraard ook nog de diagnose zelf bij de huisarts, bij de gynaecoloog is vaak ook heel moeilijk te stellen. Er is geen middel om dat exact te kunnen inschatten, tenzij eventueel in de buik gaan kijken. Dat is natuurlijk al heel drastisch, dan moet je een kijkoperatie doen. Een echografie van de onderbuik via vaginale weg of langs de buik, want met een echografiesonde, dan kun je het soms al zien, maar dat moet al vrij ernstig zijn om het te zien. Hele kleine netseltjes ga je heel moeilijk opsporen, dus daar kun je het ook al niet meer zien. Een MRI wordt soms een keer gedaan, maar dat is eigenlijk meer om in te schatten hoe ernstig het is. Dat is geen middel om het te kunnen opsporen, dat is geen screeningsmiddel. Hè. Dus eigenlijk qua screening hebben we niks. De klachten, ze kunnen zeer typisch zijn, maar nog kan het zijn dat je het niet ziet. Nu heel belangrijk, en dat onderscheid moet toch echt wel gemaakt worden, geen diagnose wil niet zeggen dat er geen behandeling is. Want heel veel vrouwen met klachten krijgen toch al de juiste behandeling alsof het endometriose zou zijn. En vanuit uw expertise, wat kan er dan gedaan worden om die wachttijd te verkorten? Er kan veel gebeuren. Om te beginnen uiteraard, mensen er moet awareness zijn, ze moeten weten welke klachten kunnen op endometriose wijzen. Met welke klachten moet ik naar de huisdokter gaan, met welke klachten moet ik naar de gynaecoloog gaan. En dan kan natuurlijk de bal aan het rollen gaan, maar dat is al de eerste stap, die awareness vergroten. Dat vrouwen inderdaad sneller de weg vinden naar de zorgverlener om zich te laten nakijken, om te kijken of het endometriose zou kunnen zijn. Dat is al puntje 1. En uiteraard zijn ook nieuwe testen op komst, onder andere een speekseltest, waarbij je dus endometriose zou kunnen opsporen. Die test is veelbelovend, maar die is momenteel enkel getest in studieverband. Dat wil dus zeggen, bij vrouwen bij wie men weet dat ze endometriose hebben, tegenover groep bij wie ze weet dat ze het niet hebben, heel specifieke omstandigheden. Dus niet met bepaalde immuunaandoeningen en dergelijke meer. Dus niet generaliseerbaar naar een bevolking toe. Maar goed, zo'n speekseltest in de toekomst misschien zou wel eens een optie kunnen zijn om het nog vroeger op te sporen. En kunnen vrouwen met endometriose altijd geholpen worden? Kunnen zij altijd genezen? Endometriose op zich is niet geneesbaar. Momenteel nog niet. Er is dus geen behandeling waarbij we zeggen van nu is het weg en het komt nooit meer terug. Het bestaat niet. Ik zeg ook altijd, dat is de aard van het beestje dat het terugkomt. Dat is een bepaalde neiging van het lichaam om die cellen te gaan vormen, om die endometriosecellen aan te maken. En er zit een heel groot stuk genetica bij. Dus als je moeder het heeft of je zus heeft het, heb je ook meer kans om het te gaan krijgen.
En dus ja, het lichaam heeft gewoon de neiging om endometriose te gaan vormen. Dus als je het wegneemt met een operatie, het kan gewoon terugkomen. Met een pil kun je het onderdrukken. Dus als je een pil doorneemt, geen menstruaties. De menstruaties van de baarmoeder blijven weg, maar ook de bloeding in de buik. Zoals ik zei, dat lopen vaak parallel. Dan blijft dat in de buikholte ook wat stilletjes. Dan hoop je dat die letsel op die manier rustig blijven. Er is dus geen behandeling, geen pilletje eigenlijk, waarmee die letseltjes weggaan. Dat bestaat momenteel niet. Maar ze kunnen soms wel rustig blijven voor jaren, zodat die vrouw geen andere behandeling nodig heeft. Ja, dankjewel, dokter. Dat is zeer helder. Het volledige verhaal kan je lezen in onze HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.